Mensen in het land hebben je regelmatig op zien treden. Maar mensen die kijken nu naar de hitlijsten, die zouden binnenkort wel eens een nieuwe notering kunnen zien. Ja, dat denk ik ook, want het liedje is er goed genoeg voor. Ja, de nieuwe single, hoe heet die? Ik wil met jou. Eigenlijk wil je, als je een nieuwe liefde vindt, wil je eigenlijk alles met diegene. En dat kan heel mooi zijn, maar er zijn natuurlijk ook momenten dat het wat minder is. En dat wordt beschreven in Ik wil met jou. Hoe lang is het geleden dat jij een nieuwe liefde hebt ontmoet? 12 jaar. Dus eigenlijk nog niet eens zo lang geleden. Dus, maar op elke leeftijd kun je een nieuwe liefde vinden, denk ik. Het gaat heel erg goed. Ik ben heel erg gelukkig. En ik hoop dat de single daar ook nog een beetje aan bijdraagt. Is dit ook een beetje een ode aan jouw wederhelft? Zij heeft dus de tekst geschreven zelfs. Dus het is echt een beetje ons leven geweest. En nog. Aan de ene kant wel is toontje lager, maar aan de andere kant is het niet toontje lager zoals we het misschien herinneren. Nee, maar ook mensen evolueren, muzikaal gezien, smaken veranderen. En de bindende factor is toch wel een beetje mijn stem, denk ik, van Toontje Lager. En die is dus wel heel prominent aanwezig. Wat is er dan in de afgelopen jaren veranderd aan Toontje Lager of aan Erik Mezi? Heel veel ervaring erbij. En dat hoor je natuurlijk ook terug in de muziek. Technisch allemaal beter geworden. En het klinkt wat volwassener, denk ik. Het is wel zo dat voordat ik bij Toontje Lager kwam, ik nog nooit in het Nederlands had gezongen. Wel in verschillende bandjes had gezeten, maar nog nooit in het Nederlands had gezongen. Dus het was, maar dat ging eigenlijk heel erg vanzelf. En ik zou nu ook niet anders meer willen. Want voor het publiek staan en je zingt in het Nederlands, dan zie je gelijk de reactie van de mensen op wat je zingt. En in het Engels is dat toch net iets anders.